And if I'm correct, we're going to watch the mares, 4, 5 and 6-year-old in the Horses to Fly show driving final. Ja, dezelfde procedure. Johanna Blauwe die gaat straks weer rekenen dat de paarden zijn geplaatst. Twee beste competitiewedstrijden en de finale komen bij elkaar en zo komen we tot de kampioenen. De eerste aanspanning mag deze kant opkomen. And about to enter the arena, the competitors who already did a few rounds on other competitions and now got selected into the finals. Nummer 271, Lopke van der Bijl, sired by Alwin. Presented on the other side of the reins by Henk Lammers. 166, de mare Kaatje van de Neshoeven, sired by the famous Nane 492. And on the other side of the reins we have Jelmer Chardon. 245, another Greifenstolz horse, Sari, also Nane 492, driven by Albert Lux. 168, Iteke Yildaal van Sparjebeurt. With on the reins Marit de Vries. Jantje van de Egberdinehoever with number 307 together with Suzanne Wind. And the last one, 94, Marije Joos van de Noesterhoeve. Ulbran horse with Peter Okkema. In de stad zien door Jenny Wens staan en juryleden achter mij Erik de Voorde, Thomas van der Weijden van de Pennies zowel plaatsen. Op weg naar het kampioenschap met die grote support al vele jaren van Horses to Fly. Laatste selectiewedstrijd voor plaats op 28 december in Sonnetaan. And the last competition in this Horses to Fly rounds were on 28th of December. And the catalog was there already, was finished by then. So all the candidates are listed in your catalog. If you want to go there, you can go to page, let me see, 88 and 89. If you go to page 88 and 89 on your catalog, you can see all the people in the competition listed. But not all of them are here because not all of them got selected for the championship. Let's put on some music and enjoy the horses. De voorzitter mensen. We gelende aanspanningen met elkaar. Denk aan de houding, de vierde houding van het stoere wiezenpaard. De polen in de handen. En natuurlijk een geweldige beweging. Als je dat dan in een merk gezien, want ik denk het is de favoriete. Laat ze super zien. Dan hebben we weer op het publiek. Geeft aan dat we het Lammers van opmelden. We're going to change rein.
paarden. Hier in het NEC Expo. Jury aan het kijken. Er wordt stoer gereden mensen. Wie gaat er als eerste binnenvoer worden? Laat zien. And we are going to soon hear who needs to come back to the middle for the placement. Binnenkomen nummer 271. 271. Opstellen 166. 166. 245. 245. Dan mag binnenkomen 94. 94. Opstellen 168. 168. 107. And invited back in is 307. Dit betreft de vooropstelling. Jury heeft beslist dat de 3 aanspanningen nog een keer gaan overkampen. 3 horses are going to do another placement round. 271, 166 and 245. Nu gaat het om de meeste punten. Dit is Lopke van der Bijl van Alwin. 4, 6. Looking at Lopke van der Bijl from Alwin 469 together with Henk Hammers. Kaartje van der Neshoeve and Nane 492 together with Jelmer Chardon. And Sari von Greifenstolz together with Albert Lux. And you know what? There's only one horse that can be the winner. And the audience is invited to let us know. En het wachtnummer 271. 271, 166. 166, and then 245. Ja, dan gaan die samen even langs de finale voor door nummer 271 of 1 keer met z'n allen voor Lopke van der Bijl met Henk Hammers. Ja, zo aan het rekenen is in de toelichting van de jury Erik. And we're going to listen to the judge. Nummer 271. 271, a horse with a strong hind leg, a good front, nice suspension, nice uphill movement. Second place, 166, a beautiful front leg. And sometimes the hind leg is not as good as the winner. And then 245. And again, the hind leg not as strong as the winner. And in the front, a little bit less than the number 2. Well done for everyone. And good luck for the competition next year. Dankjewel, Erik de Gooier. Gaan we naar de eindstand en we beginnen weer onderaan. Op een 6e plaats met 17 punten in de eindstand. Placed 6 with 70 points. Marit de Vries en Iteke Yildiz van Sparjebird, 6th place. Nederland bestuur, uitstek wordt nog gelid. Namens Horst de Vlaanderen spelen gaan de prijzen uitreiken.
We hebben dus onderaan de zesde plaats voor Mark de Vries en de Italië Sparringbeurt. Voorzitter Oele Bosma daar, Elga Klapper en Sanne Koorstaan. Dan op plaats nummer 5 met 21 punten. Fifth place. Wagenummer 307. 307. Jeltje van de Egberdinehoeve. Suzanne Wind. Together with Suzanne Wind. Komen terecht bij plaats nummer 4. Placed 4. Totaalscore van 24 with a punten. score of 24 points. 94 Marije José van de Noestenhoeve, driven by Pieter Okkema. Ja, en dan de top 3. And then the top 3. Derde rechtsstand van 25 punten. 25 points. 166 Kaartje van de Neshoeve. Kaartje van de Neshoeve, together with Jelmer Chardon. Komen uit bij de tweede prijs. Second place in the overall championship. Op een tweede plaats, en dan kennen we meteen ook in de winnaarspanning. Met 26 punten op een tweede plaats. 26 points for 245. Sari von Greifenstutz, together with Albert Lux. And then we're going to the champion mare. Two selection competitions and the final, but one in all of them, scoring the max score, 30 points, 271, Lopke van der Bijl, together with Henk Hammers. Super mooi, alles gewonnen. Very, very beautiful, winning everything. Prachtig rosette aanhangen, de sjerp, het rood en blauw, het gouden opdruk, mooi bloemen van wit. Flowers, ribbons, Hulde van Alex Nekboer. and congratulations to the winner. Trotse fokker Henk van der Bijl staat daarbij in de liefstenage. And now we can also see the breeder of this horse, Henk van der Bijl, in the arena. Naast Alex en Britt. Mooie paardjes die er toe doen. Prachtige omkoping. Gewonnen alle 4 voorrondes en de finale. Dat is nog extra bijzonder. And if you win all the selection games and the final, that's quite the prestation. Lopke van der Bijl van Albin 469. Gepresenteerd door Henk Hammers. Ja, de fokker gaat 1. We gaan die ronde inzetten. And we're going to enjoy a nice lap of honor. And if you enjoyed it, please let us know. In deze rubriek. De allerbeste. Gewoon zacht en overlopen. In Exo, in Exo-Huilen, in Dolder, in Zonnegaan. En in de finale. En dan komen we bij Lopke van der Bijl, Henk Hammers. De rest van de race. Jokof, 6 jaar. Deze horse is gevaarlijk door politie. Zo'n race niet te zijn vanmiddag in Leeuwarden. Met een super publiek. Maar dat publiek, dat gaat nog 1 keer een keer aanmaken. Voor het natuurlijk. Ja, wacht zo. En ze pakt weer af. Veel dank.
in het voorbeeld. Supermooi in de houding. Vierde hand. En een trotse bakker. Mooi. Dankjewel, dames en heren, trotse bakker van de kampioenswerking van de Hotel President. Wij hebben alle dus mooi collegiaal onder elkaar, zo hoort het. Nou heren, de baan is nog even voor jullie. Dat is nog één keer genieten van de kwaliteit van het wieselpaard, de mensen in dit geval. Met twee toppers toch tot slot in de ronde. Dames en heren, kom op hè, doe je best. Ah, dat is toch mooi. Iedereen kan mee. Kom, kom. Ja, we gaan naar de volgende clinic van Jonka FPS, elektronische zadeldrukmeting. Simon Winkelmaan gaat het allemaal uitleggen. Simon bekend van de trains van de ruimtesport natuurlijk.